Begin jaren 90 is door wandelsportvereniging OLAT het Graaf van Hoornenpad ontwikkeld. Dit is een prachtige aaneengesloten route van 95 kilometer rondom Weert. Deze route doorkruist veel mooie natuurgebieden en kerkdorpen in een zeer afwisselend landschap. De route wordt aangegeven door geel-blauwe markeringen. De naam van het Graaf van Hoornenpad verwijst naar de bekende graaf Philips van Montmorency, ook wel de Graaf van Hoorne genoemd. Hij maakt deel uit van de rijke historie van Weert. Hij behoorde tot de hoge adel en werd in 1568 op de markt in Brussel onthoofd. De route start bij het NS-station in Weert. Het stationsgebouw is een monumentaal gebouw uit 1914. Tegenover dit station staat het beeld van Antje van de Statie. Ze leefde van 1877 tot 1936. Voor veel treinreizigers was Antje het symbool dat men in Weert was aanbeland. Ze liep met een blad vol vlaatjes over het perron en verkocht deze aan de reizigers. Een van de natuurgebieden waar het Graaf van Hoornenpad doorloopt is de IJzeren Man. Dit maakt deel uit van natuurgebied Kempenbroek, een grensoverschrijdend landschap dat gekenmerkt wordt door een aaneenschakeling van natuurgebieden. Verder komt de route nog door onder andere de natuurgebieden De Krang, de Tungelerwallen en het Weerterbos. De Krang bestaat uit verschillende loof- en naaldbossen. Door het verschil in hoogte en vochtigheid komen er veel verschillende soorten planten en dieren voor. Zo kunnen er bevers gespot worden. Door Vereniging Natuurmonumenten zijn er diverse poelen aangelegd. Verder is er een vernieuwd vlonderpad dat moerassig gebied toegankelijk maakt voor wandelaars. De Tungelerwallen is een aangeplant dennenbos ten zuiden van Weert. Dit bos wordt afgewisseld met stukken heide en stuifzand. De open plekken in het bos zijn belangrijk voor bijzondere insecten. De Vereniging Natuurmonumenten zorgt ervoor dat deze open plekken niet helemaal dichtgroeien. Het Weerterbos ligt zowel in de gemeente Weert als in de gemeente Nederweert. Het wordt beheerd door Stichting Het Limburgs Landschap. Het gebied bestaat uit vochtige en droge bossen, graslandpercelen en kleine heideveldjes. Kom ook het Graaf van Hoornenpad wandelen en ontdek de vele mooie plekjes die de omgeving van Weert rijk is. De route is in meerdere etappes te wandelen.